Is het nou ook lastig om zo'n album samen te stellen? Want het zijn allemaal liedjes van anderen. En ik kan me voorstellen dat het best lastig is om dat op een cd te krijgen. Qua rechten en dingen. Hoe dat nou gaat, hè? Nou, iemand van de platenmaatschappij die komt al met een lijstje. Die zegt, jongens, nou, we waren er al over eens dat het een duetalbum zou moeten worden. Mooie duet in de wereld. Nou, oké, dan ga je zoeken. Wat zijn het mooie duetten? Nou, dan gaat iedereen voor zich een lijstje maken. En dat kan dan behoorlijk lang worden. En dan heb je echt liedjes die zo van tafel geveegd worden. Hey, hoe kom je daar nou bij? Hoe kan je nou na 40 jaar daarmee komen? Daar begrijp ik nou helemaal niks van. Ja, daar kom ik dan mee. En dan kwam maar niet weer met een liedje en waar iedereen van zegt, geweldig, dat moet je gaan doen. Ja, nou ja, zo zit er... Ja, maar dat was ook wel grappig. Dat wij allemaal apart een lijstje hadden gemaakt en dat er toch nummers op stonden die we allemaal op hadden gezet. Dus kijk, daar moet je dan wel even over nadenken. Van ja, dat is geen toeval, hè? Ook liedjes waarvan je zegt, nou, dat is zo uitgekoud, dat moet je niet meer doen. En dat was namelijk ik dacht, Something Stupid, is dat nou niet al te veel gedaan? Ja. Maar toen we het gingen doen, ja, dan denk je toch, ja, nee, ik ben heel blij dat dat erop staat. Ja, want dat is toch wel zo'n mooie melodie. En het is toch weer anders als wij het zingen.